Goed dat je kijkt naar Students Report, het kanaal dat moeilijke UT-zaken makkelijk brengt. Met deze maand een item over het TOM-debat. Hierin wordt teruggeblikt op de afgelopen 3 jaar TOM en ook meteen vooruitgekeken naar de toekomst. Want wat zijn de positieve en negatieve kanten van het Twents onderwijsmodel? Students Report zoekt het voor je uit. Ik vond het debat ontzettend nuttig. Ik heb een boel geleerd. Student-driven learning is een aspect dat heel pregnant naar voren kwam. De ondeelbaarheid van cijfers is een punt wat naar voren kwam. Dat zijn dingen die aandacht moeten gaan hebben. Het belangrijkste pijnpunt wat net in het debat ook naar voren kwam is dat studenten zeggen TOM is heel schools. En TOM is met name bedoeld voor studenten die niet makkelijk mee kunnen komen om ze dan er doorheen te halen. En TOM is juist, de bedoeling was nou juist om iedereen te laten excelleren op precies het niveau waar ze zelf op zitten. Zou je misschien kunnen vertellen wat je van het TOM vindt? Dat is een hele lastige, want daar ben ik een beetje mixed feelings over. Aan de ene kant zie ik namelijk TOM de onderwijsvisie en aan de andere kant zie ik de 15 of 0 regeling. Over die onderwijsvisie kan ik heel kort zijn. Ik sta voor de volle 100% achter die onderwijsvisie. Ik heb opdrachten gedaan voor IKEA, samen met werkgebouwen, samen met de IO's en dat was echt fantastisch. Ik heb die academische kennis die ik van stoffige hoogleraren heb geleerd kunnen toepassen in de praktijk. Maar aan de andere kant zie ik ook die 15 of 0 EC en daar gaan mijn haren toch wel een beetje van overeind staan, eerlijk gezegd. Student-driven learning, problem-based learning, dat zijn dingen die zijn niet alleen voor Twente. Dat zijn dingen die in Maastricht bijvoorbeeld ook gebeuren. Maar Twente is wel wereldwijd de enige die dat voor de volle pond of 0 of 1 wil aanbieden. En dat vind ik heel jammer, want ik zie om me heen dat gaat ten koste van de topsporters. Dat gaat ten koste van de topmuzici. Dat gaat ten koste van de mensen die als studentondernemer aan de slag willen gaan. Maar gaat ook ten koste aan mantelzorgers en mensen met een functiebeperking. Er zijn bijvoorbeeld studies als technische natuurkunde en technische wiskunde die hetzelfde vak volgen en het anders beoordelen. Ja, je kan mij niet wijsmaken dat dat eerlijk is. En dat zijn dingen van TOM waar ik gewoon niet in geloof. En hoe zou je dat graag op willen lossen? Ik zou graag zien dat de ongedeeldheid eruit is. Dus dat je gewoon je vakken krijgt en verhaalt voor hoe ze zijn, hoeveel EC ze waard zijn. En ik zou graag zien dat je zelf mag inrichten hoe je nou je module invult. Ik vind het heel erg jammer als je ziet dat de moduleresultaat aan het eind een optelsom is van een hele hoop deelcijfers. En dat je dan gewoon gaat optellen en zegt, ach wat jammer dat er nou die 5,4 uitgekomen is, je hebt die module niet gehaald. Dat is eigenlijk niet wat we zouden willen. We zouden op een hele andere manier met studenten willen kijken, wat zijn jouw kwaliteiten? Als ze bij mij statistiek hebben gehaald, dan zeg ik van nou, gehaald is gehaald, zoals dat altijd geweest is. En die hoef je dan niet volgend jaar over te doen. Maar de opleidingsdirecteur kan zeggen van ze hebben verschillende onderdelen niet gehaald. Dus volgend jaar moeten ze de hele module overdoen. En dan krijg ik dezelfde student weer terug. Nou, als een student naar mij toe komt, dan zeg ik tegen de regels in. Je krijgt gewoon hetzelfde cijfer als vorig jaar. Moet je niet verder vertellen. En moeten jullie ook niet verder vertellen dat ik dat doe. Maar dat we bijvoorbeeld studenten wat makkelijkere compensatieregels aanbieden. Sommige opleidingen hebben die al, hulde daarvoor. Andere opleidingen nog niet, laten we daar dan aan gaan werken. De ondeelbaarheid van de modules, dat is een punt dat wordt momenteel in gang gezet. Er is een commissie die daarmee gaat beginnen en daar hoop ik binnenkort kleine stappen in te gaan zetten. En wat gaat er dan concreet veranderd worden als alles goed gaat? Wat we hopen is dat we uit de discussie kunnen komen dat studenten op basis van 1, 2, 3 punten niet hebben gehaald, dat zo'n module niet gehaald wordt. Wat je zou moeten willen is, denk ik, een flexibel systeem. Waarbij studenten natuurlijk uitgenodigd worden om de hele module te doen in één. Omdat het mooi samenhangend stukje onderwijs is, wat ze fulltime kunnen doen. En dan ook netjes kunnen afronden, nominaal studeren. Daar ben ik helemaal voor, dat ze daartoe verleid worden. Maar ze moeten ook de mogelijkheid krijgen om afhankelijk van hun eigen situatie delen van modules te doen. Ik leerde eigenlijk de stof pas op de dag van het tentamen. En dat gaf mij gelukkig de vrijheid om ook heel veel andere dingen te doen naast mijn studie. Maar of dat het beste educatieve model is, dat weet ik ook niet. En wat vindt u ervan dat studenten zeg maar, hun prioriteit ook naast de studie leggen? Dat vind ik een goede zaak. Ik heb het zelf ook altijd veel gedaan. Daardoor iets langer gestudeerd. Maar je wordt ook een completer mens van. Ik kan me inderdaad voorstellen dat voor het activisme op de middelgrote schaal, dus dingen die niet voltijd zijn en ook niet tussendoor kunnen worden genomen, dat daar een groot probleem zit. Daar heb ik ook nu geen oplossing voor, maar ik herken wel het probleem. Als ik nou één wens zou mogen zeggen, wij zijn net vorige week, ik noemde het net even bij het debat, een dagje in Finland geweest. En daar hebben ze één ding geïmplementeerd wat ik heel graag zou willen aan de UT. En dat is adempauze tussen de verschillende modules.
Ik zou zeggen, als het ons lukt om 1 week tussen die modules vrij te houden voor debatten, voor studiereizen, voor allerlei symposia die jullie willen organiseren. En misschien af en toe nog een klein reparatietje her en der voor een student die het niet helemaal gehaald heeft. En even ademhalen, dan zou ik heel blij zijn. En daar gaat u voor vechten? Ik wel, maar ik probeer het al 3 jaar en het is heel lastig. Na 3 jaar gesteggel blijft het Twents onderwijsmodel nog altijd even spraakmakend. Wil je meer van dit soort video's zien? Like dan onze Facebookpagina of abonneer je op ons YouTube kanaal. Dit was Student Report. Tot de volgende keer.